Wandelsportvereniging De Natuurvrienden bestaat 50 jaar. Dit jubileum werd zondag gevierd met speciale wandeltochten. Tevens werd er een reunie gehouden voor alle oud-jeugdleden, bestuursleden en leiding. Ruim 100 oudleden brachten zondagmorgen een bezoek aan de reunie in het Anker in Merselo. Ze kwamen uit het hele land. Ook de wandeltochten werden, mede dankzij het zonnige weer, goed bezocht. Nou, exact weet ik het nog niet, maar ik vermoed dat we tussen de 850 en 875 zitten. En dat is naar verwachting? Nou, we hadden dat aantal ook wel ongeveer gehoopt. Onderweg konden wandelaars genieten van tal van activiteiten. Vooral bij Molen Nooit Gedacht was de drukte van belang. De molen hield open huis, Heemkundeclub het Rooklezer gaf informatie over historische werktuigen en ook waren er demonstraties schapenscheren. De club telt momenteel 125 leden, vooral mannen en vrouwen van boven de 50 jaar. Een van de aanwezigen was oprichter Nelly Jacobs. Zij genoot met volle teugen. De dag is al heel zonnig begonnen en het allerfijnste vind ik nog dat alles gewoon doorgaat en dat het een goed georganiseerde dag is. En dat vind ik best belangrijk. En het is ook een hele leuke dag. Ja, je hebt heel veel bekenden gezien. Dat is ook een van de hele fijne dingen, dat je al die mensen van vroeger weer terugziet. Sommigen heb je 20, 30 jaar niet gezien. Dus ja, ik vond het een heel erg fijne dag. Ook presenteerde Nelly een bijzondere verrassing. Een boek waarin de eerste 25 jaar, de jaren dat zij actief was voor de vereniging, zijn vastgelegd. Ik had al zo vaak stukken gelezen waar dingen niet van klopten, dat ik dacht van, dan moet ik het maar zelf schrijven. Dat lijkt me dan het beste, dus van de ene is het andere gekomen. En het is een boekje geworden met foto's en tekst. Het boek is te koop bij wandelsportvereniging De Natuurvrienden. Het was vandaag een drukte van belang in het centrum van Venray, dat tijdens de laatste Koninginnedag helemaal in het teken stond van de kleur oranje. Er waren weer tal van activiteiten georganiseerd onder leiding van het plaatselijke Oranjecomité, waaronder de traditionele kindermarkt. En wat gaan ze voor jou maken? Een zwaar. In welke kleur? Van blauw. Vind je dat een mooie kleur? Ja. Mooier dan oranje? Ja. Hij is heel scherp. Dankjewel. Maar En hoe lang zitten jullie hier al? vanaf 's morgens vroeg om 7:30. Dat is al heel lang en heb je goede zaken gedaan? Ja. Heb je ook veel oranje spulletjes verkocht? Een beetje. Maar veel kleertjes of andere zaken? Niet zo heel veel kleertjes. Wat is het best verkocht dan? De spullen, de speelgoed. U hebt een boek gekocht? Ik heb een boek gekocht, ja, van John Grisham, mijn favoriete schrijver. Dus u bent blij? Ik ben helemaal blij. Ik ga dadelijk thuis in de tuin, voetjes omhoog en dan het nieuwe boek. En u hoeft niet naar de televisie te kijken, naar de... Ja, dat doe ik tussendoor. Jawel, dat doe ik ook nog wel. Tussendoor. Het Koningshuis interesseert u wel? Jawel, ik vind dat toch wel leuk, ja. Ik denk dat we een soort van nieuw tijdperk ingaan. Heel anders een koning of een koningin, hè. Nee, ik vind het wel leuk. Zo, jij bent een prinsesje dus? Nee. Nee, je hebt een kroontje en je hebt je nageltjes mooi gelakt nou. Dan ben je toch een prinses? Ja. Ik ben een prinses, zeg maar. Ik ben een prinses, ja.
En hoe loopt de handel? Ja, het loopt zo goed. Vanaf hoe lang zit je al hier? Ja, we zitten hier vanaf 6:30 ongeveer. Dan zul je wel moe zijn intussen. Nee, niet echt. Wat is het meest verkochte? Wat is het meest verkochte? Speelgoed of boeken? Ja, spellen. En dames, wat verkoopt nou het beste vandaag? De muffins. Die oranje? Ja. Hoe zou dat komen? Omdat het Koninginnedag is. Heb je een beetje kunnen zien van de troonswisseling hier achter je? Ja. Kun je goed volgen? Ja. Al veel verkocht? Ja, best wel. Met Smie. Gaat het goed met de verkopen? Ja. Heb je al veel verdiend? Ja, best wel. Waar ga je dat nou weer allemaal aan uitgeven, dat geld? Vakantie. Ga je op vakantie? Ja. Waar naartoe? Madrid. Maar dan heb je veel geld nodig, hè? Oké, succes ermee. Een oranje ijsje, is dat jouw manier van Koninginnedag vieren? Weet ik niet. Dan zeg je ja. Is lekker? Ja, Heb je goed verkocht vandaag al? heel veel. Oh, dan kan zo'n ijsje er wel af, hè? Boekjes voor 50 cent. En wat riep jij? Ik wil spulletjes verkopen en dan roep ik voor ze bij mij te komen voor alle spulletjes weg te geven, want wij hebben ze niet meer nodig. Dus het is eigenlijk voor een goed doel. Ja, zoiets. Heb je al goed verkocht? Ja, heel veel. Oké. Wat vind je van de nieuwe koning? Ja, dat is wel leuk, vind ik. Je zit hier achter het scherm, je hebt hem nog niet kunnen zien. Nee, nog niet. Ga je niet stiekem even wezen kijken? Nee, nog niet. Ga ik straks nog even doen. Hoe vroeg was jij al hier vanmorgen? Wij zijn rond 6:30 aangereden thuis. En toen dit prachtige plekje bemachtigd. Ja. Maar hier zie je niks van de troonswisseling, hè? Je zit achter het scherm. Ja, dat is wel jammer, vind ik. En heb jij de nieuwe koning al gezien? Ben je al even weg geweest hier? Ja, Hoe lopen de zaken? wel goed. Ja, veel verkocht? Ja, best wel. Wat verkoopt nou het beste op zo'n dag? Alle oranje spulletjes of toch andere dingen? Ik denk toch wel een beetje allebei. Een grote lege plek daar. Ja.
Goed verkocht dus? Ja. Zeker. Mogen wij weten voor hoeveel geld als je al verkocht hebt? We hebben nog niet geteld. Nee, we hebben nog niet geteld. Wat ga je doen met allemaal dat geld? Een keer op vakantie. Is het zoveel? Nee, maar dan hebben we zo'n potje en dan doen we dat aan, doen we het sparen en dan gaan we dan een keer van op vakantie. Dus geen nieuw speelgoed kopen? Nee. Net niet, helemaal oranje. Nee, een beetje geel hè. Wat is uw taak hier? De kruising vrijhouden van auto's, anders gaan ze hier dubbel parkeren en dan kan het verkeer niet doorstromen. Heb je nog wat te doen vandaag? Nou, tot 1 uur en dan is het voor ons afgelopen. En opa moet mee op de winkel passen? Ja, ook al ja. Ja, ik moet op de winkel passen, tenminste. Druk af en toe? Ja, hier is wel goed gelopen, denk ik, ja. Dus dat is prima hier. En dat is voor die dochter, voor de kleine. Heb je al goed verkocht? Ja, maar de hele tijd was ik eigenlijk bezig met mijn vriendinnen, die zijn hier ook. En dan laat je opa en oma het werk doen? Ja, mijn papa en mama helpen ook nog mee. Oh, kijk eens aan, een 5-manswinkel. Ja. Lego boerderij voor maar €3. En hoe gaan de zaken? Goed. Mag ik de trommeltje? Oh, al een hele bak met geld. Ja. Wat ga je daarmee doen met dat geld? We moesten nog €15 voor een aquarium morgen. En IJsje kopen. misschien. Misschien voor als we vrijdag naar Ajax toe gaan in Amsterdam. Waarom ga je daar naartoe? Worden we daar getraind. Dus jij wil voetballer worden? Eigenlijk keeper. Deze boom daarna nog lang als herinnering aan zijn koningschap hier mag staan. Dames en heren. Leven de koning! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Mert Oegurlikun uit Venray komt vanaf volgende week wekelijks op televisie. In het Veronica-programma Kansloos heeft hij elke donderdag een vaste rubriek. Mert maakt al zo'n 1,5 jaar video's voor YouTube. Onder de naam Realiteit Tijd heeft hij zijn eigen kanaal waar bijna 60.000 kijkers op geabonneerd zijn. Ondertussen is het maken van video's zijn fulltime baan. Een tijdje geleden werd Mert benaderd door het productiebedrijf dat Kansloos maakt. Dit is een televisieprogramma voor online succesvol talent en richt zich voornamelijk op comedy. Iets dat ook de sketches van Mert kenmerkt. Dat zijn sketches over een Marokkaanse rijschool. En dat is gebaseerd op een stereotype die ik heb verzonnen. En dan komen er allerlei verschillende soorten klanten die bijvoorbeeld die heel anders zijn dan het typetje zelf. Bijvoorbeeld wat kneuzige of gewoon... Is het eigenlijk anders, video's maken voor YouTube of nu voor televisie? Nou, dit concept eigenlijk niet. Ik merk wel dat er wel bepaalde concepten zijn die wel op mijn kanaal kunnen, maar niet op televisie. Maar dit concept kan op mijn YouTube kanaal en op televisie. Dus in dit geval hoef ik niet heel veel aan te passen voor tv zelf.
De video's die op televisie komen worden dan ook na afloop van de uitzending op Mert's eigen kanaal geplaatst. Voor veel mensen lijkt het onwerkelijk om op televisie te komen. Laat staan om zelfs wekelijks een vast onderdeel in een televisieprogramma te zijn. Toch blijft Mert er nuchter onder. Hij richt zich meer op de creativiteit van zijn content. Het is heel leuk om op televisie te komen, maar het is niet echt een must of zo. Het is heel tof, het is heel leuk, maar het is niet mijn uiteindelijke doel. Mijn uiteindelijke doel is wel gewoon leuke content blijven creëren, of het nou op tv is, op internet of in de bioscoop, je weet maar nooit. Het programma Kansloos wordt vanaf maandag 6 mei dagelijks om 6 uur 's avonds uitgezonden. Het onderdeel van Mert is elke donderdag te zien. Het gaat goed met de Witte Venne. Het recreatiepark heeft veel investeringen gedaan om het park op te knappen. Bovendien hebben de eigenaren een zilver award in ontvangst mogen nemen. Met de award behoort het vakantiepark tot de beste 25 van Nederland. De award wordt nu voor het 5e jaar uitgereikt en is een publieksprijs. De gasten geven een recensie, die kunnen ze afgeven, daar zijn ze helemaal vrij in. Dus dan is het op verschillende punten. Het is op sanitair en de velden, de ligging. Er wordt heel... mensen waarderen heel vaak dat je geen staanplaatsen hebt, dat je geen jaarplaatsen hebt, dus puur toeristisch bent. Dat vinden mensen belangrijk. Persoonlijke aandacht vinden ze belangrijk. Dat soort dingen. De eigenaren denken dat het feit dat de combinatie van camping en huisjes op het park van invloed is geweest op de positieve beoordeling van de gasten. Er zijn mensen die willen echt naar een huisje, maar die zien ook de gezelligheid van een camping dan weer terug. Het met elkaar rondlopen, de contact, de kinderen die met elkaar spelen, geeft echt net iets meer levendigheid dan op een normaal bungalowpark. De prijs voelt voor de eigenaren Henk en Lidie Verberg als waardering, want zij hebben in de tijd van crisis flink geïnvesteerd. Nu nog steeds zijn er werkzaamheden om het park op te knappen. Afgelopen winter zijn we begonnen met de nieuwe midgetgolfbanen. Die lagen er al 15 jaar en die waren versleten. Daar hebben we nieuw ingelegd. Dat was ook een flinke investering trouwens. Dan zijn we nu de laatste hand te leggen aan ons nieuwe sanitair gebouw. We hebben een groot nieuw luxe sanitair gebouw met onder andere vloerverwarming. De douche, het aantal douches is verdubbeld, kindersanitair is verdubbeld. We bouwen momenteel nog 14 nieuwe oeverwoningen, luxe woningen. En we zijn een groepje van 5 woningen aan het bouwen voor de verkoop. Die liggen direct aan het water, onze waterwoningen. Voor Park de Witte Venne breekt nu natuurlijk het campingseizoen aan. Ze merken weinig van de crisis, want er zijn al behoorlijk wat boekingen binnen. Volgens de eigenaren komt dit voornamelijk doordat mensen herhaaldelijk naar het park komen. We hebben ontzettend veel terugkomers. Mensen komen zeg maar in de zomer of welke periode dan ook komen ze binnen. En eigenlijk als ze het al het gevoel hebben van nou het is hier oké, meteen aan de receptie en meteen voor het volgend jaar vastleggen. En dat is heel belangrijk. En we hebben heel veel mensen die komen ook dan 6 weken of een heel seizoen of een maand. Oudere mensen komen op bezoek bij hun kinderen en die zeggen god het is hier heel erg leuk. Kan ik ook in septembermaand komen of in juni maand of in mei maand, dat kan allemaal. En dat is leuk en dat geeft ook een binding. Dus van de een komt het op het andere.